Ek loop nou, ek woon nou seker 20 jaar hier in die plek. Ek het eers gewoon in Bloekombos, maar nou loop ek 20 jaar lewe ek nou al hier, onder die water. Nou, voor zolang ek buiten was, het ek drie kinders verloor van die koue, hier waar ek bly. Ek het hier eens een blijplekje. Ik blij in een hokje, wat lek. Wat, joh. Ik blij in nattigheid, mijn zuster. Ik weet niet, hoe ga ik maken nou, voor volgende week? Ik hoor hulle sê, het gaat baie reen. Nou, ik weet niet hoe ga ik maken. Dan moet ik nou in die hoekie lee, en dan moet ik nou in die hoekie lee. Mijn huis is baie geaffecteerd. Het is damme water. En die, as het zo baie reen, dan kom die water, die is dat stier die grond het op. Ik voel hopeloos, ja. Ik voel me amper zo om aan te gaan, maar ik probeer maar om aan te gaan in die leven van wat kan een mens doen. Het is goed dat ze nog voor scobeers is in het zoegebrengen van die dakken lek, scobeers er je nat, was er je nat, dat kan niet droog raken. En dan moet je elke dag droge kleren aan het, en schoenkleren. Van als je nat kleren, dan moet je nog ziek raken.